Hallo Harm, Rob doet mee aan de speurtocht en probeert alle plaatsen te bezoeken op het kaartje. De zeehonden kan hij niet vinden op de camping, hier. Zijn lievelingskonijn is verhuisd in een nieuw halletje met uitzicht op zee. Rob heeft al 2 keer een lekker band gehad met de fiets. De zee is lekker fris en we zwemmen iedere dag. Groetjes Rob en Rob. Ja, dit is al jarenlang begonnen. Toen leefde mijn vrouw nogal. Dat is wel meer dan 10 jaar in ieder geval. Ken ik wel 15 worden. En toen kregen we al kaarten van Rob en Rob. Nou, die kennen wij net. En, maar ja, dat bleef zo terug in. Nou, en toen wie mijn vrouw stonden in 2006. En later kreeg ik nog weer kaarten aan Harm en Anne. Tot een paar jaar verleden. Ja, toen ging ik mijn dochter wat aan en toen ga ik een kaart naar de Leeuwarden Krant sturen. Ik zei, ken je meer ik wat mij, want ik voel me vreemd. Ik denk, mensen die je net kennen, die sturen je kaarten en dan heb ik nou aan mijn vrouw, die is er al lang niet meer. Dus toen gaat die daar werk van maken en toen, ja, na de tijd, toen is het al verloren, want toen komen we aan de kaarten, dan kreeg ik nou wel kaarten, maar toen komen we toch aan het schriftje en dus zeggen we, ja, nou ga je zeker in de gaten dat ik alleen ben. Dus toen was het blijft Harm, alleen Harm de Vries. Sorry, Harm heeft een drukfoutje gemaakt. Gelukkig geen sneeuw op Schiermonnikoog. Ik ken die mensen net, en, of tenminste dat denk ik net, en ik denk ik net dat zij mij kennen. Ik ga een idee dat ze me gewoon, ze doen misschien gewoon naar het telefoonboek prikt en die sturen van kaart en kleren. Ja, ik had het maar bij de hele buurt, langs bij de buurt die boel naar Schiermonnikoog en daar ben je dan altijd. en daar gaan de boel ook al heen bellen. Nou, maar ja, ziek je maar Rob en Rob, want er zijn zoveel mensen die daar komen. Dus dat, ja, daar kunnen we maar de hele ploeg wel heen gaan, maar dan is nou de vraag of we dat vinden. Hè? Ja, ik zou zeggen, het maatje bekend en lezen ze even uit waarom moet ze dat doen, of ja, wat er, had ze hier aardig gedaan, of en waarom had ze die aan mij sturen, want kennen ze u of ja, hoe komen ze aan huis? Nou, maar we zijn zien hoe het erbij lijkt, jongen. Ja. Oh jongen, dit is me wat. Goh, jongen. Maar er moet wel wat bij komen, jongen. Nou, eerst die grote wijn. Hier van 16 meter. En daar ben je in? Ja, daar ben ik in, ja. En dat is dan in je nest. Dus hier is het halsje. En dan komt het in de wijn. Dan de kamer. En dan de slaapkamer. Dan de douche. Ik lag in bed. Ik denk, nou, het gaat wel heel raar in die kachel. Knetterde erdoor. Dus ik denk, nou, dat mag wel even zien. Dat stond boven me in de brand. Dus ik naar de Bjorn, naar Tim. In mijn onderbroekje en bleef dat fjorten. Dus ja, die roppen, die kunnen benauwd blussen en dat vinden heen en nou ja, en blussen toch, nou, dan houden we het uit. Maar dat wie net zo. Toen moest ik meestal eruit. Ik zou mijn laptop eruit halen en nou, ik denk de hond, daar moest ik op passen. Dus die moet er nou uit, dus hij honger voor reek, dus die eruit gooit. Nou, ik denk, nou, waarom, maar wie neemt me in te wijzen. En toen ging ik zo uit. Klaas die post elke keer als wij op vakantie binnen op uw zoon. Nou, weer nou een week fut. En de hoon die viel zich hier ook helemaal thuis bij Klaas. Klaas is echt een beestenman. En ja, nou die had hij er nog op 10 uitreden. En daar ben we wel heel erg blij dat de hoon nog leefde. Maar verder weer Klaas alles kwijt? Maar verder is hij alles kwijt, ja. Maar je ging eigenlijk alleen nog de kleine die je oren heen. Ja, dat ben ik net vol.
Klaas had zelfs de hele week wat bij ons geweest. En toen kwamen we erachter van, oh dat is fut en dat heb ik net meer. En dat is fut, oh en dat is ik fut. Ja Klaas, alles is fut. Toen had je eigenlijk alleen nog maar die ondergoed en anders heeft je helemaal niks. Dit plakje had bij Klaas en Klaas had bij het kamp en dat moest toen net van elkaar helemaal. En Klaas zit nu in een huis en hij is diep ongelukkig. Het is voor hem een heel groot huis, terwijl het maar een gewoon huis is. Maar hij doet net boven te sliepen, want hij wil net in de nak. Dan wordt er benauwd en hij zei, ik doe ze me net, want de douche is te groot. Hij lijdt op een vlierbedekking, hij moet zo gauw mogelijk hier weer heen. Ja, en heb je net verzekerd, hè? Hier geen inboedelverzekering en die wijn wil ik net verzekeren. Hij moet eigenlijk zo vlug mogelijk hier weer heen. Maar hoe? Dat is nou de vraag. Hij had een hulp dat de spullen kregen. Waar van mensen die spontaan hier uit het dorp bij kwamen om al je spullen te brengen, met kleding en een patiënten voor de eerste levensbehoeften, een toskenbjassel, skeermessen, neem het maar op. En er is een vrouw uit het dorp die zamelt al je huizerie al in, maar dan zijn we kunnen niks verder gaan als er net een wijn is. Want het spul moet echt weer in de wijn. Dus de mensen uit het dorp die staan wel achter, ja? Jawel. Ja, heel goed. Ja, ik net verwachten. Nee? Nee, dat is wel leuk. De mooiste oplossing voor Klaas is dat er zo gauw mogelijk een wijn komt, waar hij in verder kan. Een wijn die wij fatsoenlijk in leven kennen. Net dat je zegt van ik kan er een weekend in vakantie en dat is het dan. Nee, wat hij hier naar hier vooruit kan. Het hoeft net helemaal gratis, maar ja, het leeft wel. Als er toevallig iemand is die een wijn steen heeft waar hij niks mee doet en waarvan hij denkt, nou ja, daar help ik die man mee, nou dat het allerlauwste.